Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Aan Tafel Bij. Kleinere visjes en af en toe zat er eens een groot aan. Maar het is vooral heel leuk om te doen. En het enthousiasme, dat is vooral het allerleukste. Welkom bij Aan Tafel. Omroep ZVL zit hier in deze prachtige boerderij op Ossenisse. En eigenlijk zouden we buiten moeten zitten, kampvuurtje en dan natuurlijk gitaar erbij. Maar ja, wat als je geen gitaar kan spelen? Gelukkig heb ik hier twee mensen zitten die dat wel kunnen doen. Jeroen Fauré, jij geeft ook gitaarles. En een van je leerlingen, Paul de Winne. Ja, Jeroen, hoe lang speel je al gitaar? Goh, ik speel gitaar, ik denk sinds mijn 11e of 12e. Ja. Echt zo de muziekschool gedaan? Ja, op een jonge leeftijd naar de muziekschool gemoeten van mijn ouders. Gemoeten. Ja. En dan was het zo 2 jaar noten leren en blokfluit en xylofoon en ben ik gestopt. En, die blokfluit, hè, dat haken veel mensen op en af. ik moest toetsen, we moesten zelfs toetsen doen en zo, dus dat was iets te veel druk. En later ben ik dan terug begonnen, puur op de gitaar. En ja, dus doorheen mijn leven blijven spelen. Ja. En zo, wat heet erg, nu les, maar ook gewoon in bandjes spelen. Maar niet zomaar, meestal spelen bij één band. Maar jij kan niet, jij bent alleen maar met muziek bezig. Ja, ik probeer er nu van te leven ook. Dus naast de gitaaracademie heb ik ook speel ik bij Stuk. En ik denk dat Elton hier ook wel eens aan tafel geweest is. En speel ik ook bij de 60s Revolution met Arjan Broek onder andere. En dan heb ik nog een paar projecten wat ik doe. Ja, dus ik probeer gewoon leuke dingen mee te pikken. Ja. En jij kan ook een lekker stukje meespelen inmiddels. Het gaat steeds beter. Het gaat steeds beter. Had je in het verleden ook al iets met muziek gedaan? Ik ben een kleine 3 jaar geleden begonnen bij Jeroen. En ja, sindsdien is het eigenlijk lopen en het is ook al een soort virus waar je mee krijgt. Ja, want je zegt ik ben met 11 begonnen. Ja, je bent toch geen klein kind meer. Nee. Dus hoe kom je dan op, als je wat ouder bent, toch op ik wil gitaar leren spelen? Want dat is best moeilijk. Je zoekt toch nieuwe hobby's en uitdagingen in het leven. En eigenlijk is het, ben ik Jeroen tegengekomen bij ons in het dorp. En eigenlijk van het een komt het ander. En dan zei je van nou ja, dat wil ik ook wel eens proberen. En dan ga je inschrijven en dan ga je een keer een lesje volgen. En ja, daarna ben je bevangen van het gitaarspelen. Ja, maar je zei van, ik moest vroeger met die blokfluit beginnen en de noten leren. Dus echt die, ik weet de Vlamingen die leren do, re, mi. En de Nederlanders leren de notenbalken, CDE. Dat komt er dan ook bij notenleer. Wel, eigenlijk het mooie dan van die ervaring op jonge leeftijd is dat ik nu beslist heb bij de gitaarschool van dat niet te doen. Dus we doen geen notenleer, geen nodeloze theorie. De cursisten mogen vaak gewoon zelf kiezen wat ze spelen, hun favoriete nummers. En de theorie komt er aan de hand van de nummers bij. Dus dus niet te veel theorie, gewoon pragmatisch je mag ook spelen. Gelijk al zo'n gitaar in je handen. In principe na les 1 kun je een nummer spelen. Hè? En dan vind ik het ook zo van, veel zeggen van ja, op die leeftijd moet je er niet meer aan beginnen, maar dat is totaal niet waar. Nee, want als je plezier, want dat is wel iets wat je dus met elkaar creëert, heel veel muziekplezier. Ja, zeker hè. Het is eigenlijk allemaal op basis van akkoorden dan we spelen en aan de hand van de akkoorden. Dus het is niet de losse noten, als je mensen muziek kennen, dan ken je die zwarte bolletjes op zo'n lijn. Dus, de noten, dus je moet hier niet de noten los spelen, maar je speelt akkoorden. Ja, we beginnen met de akkoorden en zo kun je met een paar, ik denk als je die 5 belangrijkste grepen kent, kun je heel ik denk 80% dan kan je dat kampvuur kan je wel aan. Dan kan je het kampvuur aan, ja. En dan is het gewoon een kwestie van die snelheid er wat in te krijgen. Ja. En dan kun je ook met die rechterhand... hele langzame dat hebben we veel gedaan, heel langzaam gespeeld. En Paul is ook zo nogal in zijn spel een perfectionist, die wil het echt goed. Dus Paul heeft echt traag opgebouwd. Maar met het voordeel nu klinkt hij echt mooi op zijn instrument. En wat is jouw jongste, hoe jong kan je beginnen eigenlijk? Hoe jong? We hebben, mijn kleinste zoon is 8, die doet ook mee. En ik heb er soms wel van 6, 7. Dus, maar is dan niet, kan je dan die grepen niet ja, maar er zijn ook kleinere gitaartjes. Dus er zijn ook 3/4 noemen ze dat en dan lukt dat. Onder de 6 is er inderdaad nog niet genoeg kracht in de vingers, maar vanaf 6 begint het te lukken.
Ik vind vanaf 8 is de focus er ook voor en de wil om een beetje te oefenen. Dus vanaf 8 vind ik ideaal. Ideaal. Nee, want en dan zijn ook echt al, je had het over kleine gitaren. Dan zit ik al tegelijk te denken aan minder snaren, maar die hebben dan ook 6 snaren. Ja, het is geen ukulele die zijn. Ja, het is echt zo, ja, een kleinere versie van, je hebt er elektrische gitaren in en akoestische. Ja, dus het ook bestaat elektrisch wel. ook al? Ja. Zo'n hele Super kleine, tof. hele kleine mannetjes op en elektrische Die hangen ze dan gitaar. lekker laag. Maar ja, misschien moet je nou ook aan de K3-liedjes of zo. Ja, en daar sta ik voor open. Dus met die jonge gastjes doen we zo vaak Imagine Dragons en zo, die popmuziek. Dus dat leeft daar heel erg. Dan bij de andere garde is het vaak CCR en Van Morrison, zo jaren 60, jaren 70, de coole muziek. Maar ik heb ook jonge gasten die metal willen leren. Dus ik heb zelf ook een metal verleden en die dan echt metal willen leren. En dat kan ook. Ja, dat is wel heel divers. Ja, maar wel divers. Leuk hè? Ja. En echt alleen met je Guitar Academy, die zit eigenlijk helemaal in, we zitten nu in Ossenisse, helemaal aan de andere kant van Zeeuws-Vlaanderen. Ben je van plan dat uit te breiden? Want ik kan me voorstellen van nu van Ossenisse richting Aardenburg rijden. Dat is natuurlijk best een eentje voor een muziekles. Ja, ik denk de verste mensen komen. Dus we hebben een vestiging in Oosburg en in Aardenburg. En we hebben nu wel ook mensen die van Breskes en zo komen. Maar ik ben van plan van in Vlissingen ook in september te beginnen. Dus kunnen we daar Oké, naar de overkant. Ja, naar de overkant. Naar de overkant. Ja. Tenminste, dat zeggen zij ook van ons natuurlijk, hè, de overkant. Waar moet een goede gitaar aan voldoen? Want hier ligt een gitaar. Stel jij daar ook eisen aan? En je zegt van, god, dit is echt wel een goede gitaar. Of dit kan je beter gewoon als decoratie aan de muur hangen. Mm-hmm. Ik denk dat er wel een bepaalde grens is aan als je hebt zo bepaalde budgetmerken waar dat je bijvoorbeeld €100 betaalt voor een gitaar. En dan is die zo snel gemaakt. Je ziet, er zijn heel veel onderdelen die ook precies moeten geplaatst worden. Dus ik denk dat je toch best een klein beetje kunt investeren. Want anders, als je zoiets koopt van €100 of zo, is het eigenlijk klaar voor de vuilbak. En dan lukt het ook niet, dan klinken je akkoorden niet goed, dan ga je verkeerd beginnen spelen, dan lukt het ook veel moeilijker. Nou sta ik automatisch zo, maar scheelt het nog of je links of rechts bent? Ja, gitaar spelen? Het wel, hè. Ja, dus het is net zoals Jimi Hendrix, die moest zijn gitaar omdraaien, maar gelukkig zijn er nu ook veel linkshandige gitaren. Ja, het scheelt wel. Nee, maar ik aan het denken, iedereen staat altijd zo. Was bij Vestrock een wedstrijd luchtgitaar spelen. Had dat wat voor je geweest? Voor mij niet, denk ik. Ja, misschien voor anderen wel. Ja. Was het de moeite? Ik heb alleen de filmpjes op Facebook gezien. Het ziet er dan wel grappig uit dat iemand helemaal uit zijn dak gaat met zonder gitaar. Dus, misschien nog een idee voor volgend jaar op ons festival. Dat kan wel doen. Ja. En wat is jouw voorkeur aan muziek? Toch de ethisch. Die zit toch een beetje in te hangen. In die periode ben ik ook opgegroeid. Dan zit je met de Guns N' Roses, Metallica, een Boston, Chicago is dan net ietsje ouder weer. Maar dat zijn echt wel de geweldige nummers waarvan ik zeg van nou, dat is wel... En moet je dan zelf je muziek uitzoeken of zeg je tegen Jeroen, oh, heb jij daar ook muziek van? Ja, meestal kom je zelf met nummers aan, maar Jeroen doet er altijd wel een klein beetje mee op. Oké, dat is wel makkelijker te bespelen of dat is moeilijker te spelen, want ja, we zijn tenslotte nog aan het beginnen. Ja. Dus we moeten ook onze grens wel weten te leggen. En jullie spelen ook samen, dus het is niet 1-op-1 les, je kan ook met een groep Ja, we hebben 1-op-1 les, maar volgend jaar ga ik samen met een vriend van ons, die speelt bas. En dan gaan we met de basgitaar, die elektrische gitaar en dan Jeroen erbij. Zo want dan kan je natuurlijk eigenlijk een soort groep voor een basgitaar kan natuurlijk een heel ander tegen melodie spelen als dat je speelt. Dus dat maakt het eigenlijk steeds leuk, want we hebben op de jam sessies ook, er is nu al een drummer bijgekomen. Er zijn zangeressen bijgekomen. Dan hebben we de basgitarist. Dus je hebt eigenlijk al het gevoel van een bandje. Van mensen die zeggen jam sessie. Wat is een jam sessie? Ken je
dat uitleggen? Ja, dan wordt eigenlijk met muziek gespeeld die mensen die we leuk vinden. Dus we doen eigenlijk allemaal nummers aan bij Jeroen. Jeroen gaat kijken, oké, wat is leuk, wat past erin? En dan maken we een soort playlist. En aan de hand daarvan die nummers gaan we spelen tijdens een jam sessie. En dan zijn we Zonder dat je van tevoren geoefend hebt, we gaan nu gewoon samen wat moois maken. Iedereen weet de nummers die gespeeld worden, dus ze kunnen thuis oefenen. Je hoeft niet altijd te oefenen. Maar ja, de meesten zijn wel gedreven genoeg om te zeggen van ik wil mee kunnen doen, dus ik ga oefenen. En dan tijdens de jam sessie gaan we die nummers spelen. Ja. Ja, en vaak in de lessen die voorgaan aan de jam sessie oefenen we ze vaak ook nog. Ik zeg, ja, mensen zijn gedreven, oefenen thuis. Het lijkt me als muziekleerkracht heel frustrerend als je 1 op 1 alles uitgelegd hebt, je hebt geoefend. En zo'n leerling komt thuis, je zet zijn gitaar bij de kapstok. Mm-hmm. En de volgende week, het is weer woensdagmiddag, ik heb les en ze pakken hem weer. Dat jij kan horen van, je hebt gewoon helemaal niets gedaan. Het is natuurlijk leuker als ze wel oefenen. Ik heb er ook die niet oefenen. En dat is dan ook leuk. Maar het is niet zoals in het onderwijs. In het onderwijs moet je eindtermen en ze hebben betaald. We komen plezier maken. Als je wel oefent, super. Als je niet geoefend hebt, is het ook goed voor mij. Natuurlijk, als je op de muziekschool zit, dan moet je een diploma. Dus de fun is echt belangrijk. Als je thuis geen tijd hebt, is dat ook goed. Als je alleen in de lessen speelt. Het is natuurlijk toffer als ik zie dat mensen gemotiveerd zijn, maar het is oké. Ja. Vroeger, toen ik in het onderwijs was, dan maakte ik me daar wel heel druk. Ja, maar dan kan ik me voorstellen dat je het frustrerend vindt van maar ik wil aan het eind van het jaar moet hij dit kunnen. Ja, nee, dat is ook niet... als die leerling bij vader Jacob blijft hangen en die heeft het helemaal naar zijn zin om iedere week vader Jacob te doen. Ik had iemand die 4 jaar geleden en die wilde One van U2 spelen, helemaal van het begin. En we hebben daar een jaar mee bezig geweest en dat was wel frustrerend. En op het einde van het jaar lukte het nog niet, maar het kan wel. Het is maar wat ze zelf willen, waar ze plezier in hebben. Ja. En jij hebt zelf heel veel plezier erin. Ja, voilà. Ja, heel veel. Ja. Ja, want ik deed meerdere activiteiten sinds ik ondernemer ben. Maar het lesgeven en het muziekspelen is zo leuk dat ik volledig daarop inzet. Want dat is mijn passie. Ja. Het is eigenlijk wel heel erg mooi als je van je passie, je beroep kunt maken. Ik denk ook dat de mensen, maakt niet uit wat u thuis doet, als je het graag doet, dat je het langste volhoudt. Ook. Ja, denk het wel. Als je mensen met tegenzin... Is voor jou ook een uitlaatklep? Ja, hij verdient zijn brood mee. Ik neem aan dat jij nog geen beroepsmuzikant... Nee, dat zal er waarschijnlijk ook nooit van komen. Dat weet ik niet. Maar in ieder geval, het is gewoon zo, je gaat het doen met zelfovertuiging. Dus je geeft op voor die les te volgen. Dus dan ben je ook gemotiveerd. Ik denk dat dat ook een heel groot stuk is. Hij moest naar muziekschool en jij bent er zelf... wil het graag doen. Ja. En je wil het leren en dan stel je voor je eigen doelstellingen en daar wil je ook nagaan. En het is ook echt een stuk muziek maken, een stuk ontspanning. Dat is het is niet alleen de les, maar het is misschien ook dat je zei ik ga misschien met een vriend samenspelen. Het is ook een vriendschappen die ontstaan. Het is bijna therapie. Het is therapeutisch muziek maken, kijk. Ja, maar het is wel zo. Het is wel zo. Ja. Even loslaten, Even loslaten. Ja. Het is gewoon, ik heb dan een keer mijn hand gebroken gehad, goede oefening voor mijn hand. Het is goed voor de onzekerheid om voor mensen op te treden. Dat is natuurlijk ook wel. Ja. Dat lijkt me ook 1 op 1 heel makkelijk. Prima. En als andere mensen komen luisteren, ook wil geen fouten maken. Voilà, en je moet dan optreden, dan komen weer allemaal mechanismen aan. Dus hiervoor was ik ook coach rond het mentale. Maar ik merk door de gitaarles, iedereen speelt hoe hij is, hoe zijn persoonlijkheid is. Als we in je gitaarspel of je stress kunnen wegnemen, dan zien we ook dat er in de persoonlijkheid iets verandert. Dus ik denk, gelijk dat Paul zegt, van gitaarles is therapie.
is eigenlijk wel een beetje een zij-effect. Ja, we hebben in Zeeuws-Vlaanderen heel veel harmonie, fanfare-orkest. Ik denk dat mensen die al muziek maken dit echt wel herkennen. Van de muziek dat verbindt en het is echt zo'n uitlaatklep. Ook maar therapeutisch had ik het eigenlijk ook niet. Je zit ook gewoon aan niets anders te denken als je speelt. Dus het is meditatief bijna. Sowieso met je hersenen bezig zijn. Ik denk als jullie spelen dan akkoorden. Maar je moet toch iets voor je neus hebben. Of ga je alles uit je hoofd leren? Je begint met voor je neus, maar om de duur weet je het wel uit je hoofd. Ja, want ik denk, schrijven jullie dan akkoorden op? Of, ja, ik heb er software voor en dan krijgen ze dat afgedrukt in een mooie pdf-vorm. En vaak leren ze ook echt improviseren en toonladders en daarover zodat we over ieder nummer ook een melodie of een solo kunnen geven. Ja, dat vind ik ook wel belangrijk. Want als je dat leert, dan begint echt je persoonlijkheid naar buiten te komen. Iedereen doet iets anders. Dus je kan voelen van, dat het niet eens vals gaat klinken, maar dat je weet welke akkoorden kan ik gebruiken. Bijvoorbeeld, ja. In zo'n nummer. Ja, en welke noten passen daarbij? Waar liggen die op de gitaarnek? En hoe kan ik daar eventueel zelf een melodie op maken? En heb jij eigenlijk al een solo gespeeld? In de les. Dus het wordt spannend om het... Net als afgelopen vrijdag heb ik geen solo gedaan, omdat ik toch nog voor mezelf het gevoel heb dat ik er nog niet ben. En wat denk je, kan die het? Ja, maar zoals ik al eerder in dit gesprek zei, Paul wil het graag mooi en goed en hij zal wachten om ermee naar buiten te komen tegen het echt goed is. Dus dat is wel... Wat in het vat zit, verzuurt niet. Nee, zo is het ook. Nee, ik vind het wel leuk dat jullie allebei, zou ik zeggen, leerkracht, leerling, maar je ziet gewoon dat jullie allebei eigenlijk, voel jij je nog echt leerkracht? Of, nee, ik denk dat het meer zo, ook naar de jam sessies toe, meer zo'n coachrol is. Van het sturende, dat het op zichzelf begint te leven. Dus vorig jaar was zo meer het jaar van de jam sessies, maandelijkse jam sessie community. En ik zou graag willen dat er nu veel bandjes ontstaan. Dat ze beginnen samen af te spreken. Wie weet krijgen we in de toekomst heel veel nieuwe bandjes in Zeeuws-Vlaanderen. Van allerlei genres. En heeft u nu thuis het idee, daar in dat stoffige hoekje staat bij mij ook nog een gitaar. En inderdaad, die kampvuurliedjes mag ook wat anders zijn. We hebben het gehoord, het kan van AC/DC naar van alles en nog wat zijn. Denk ook eens na, misschien is het ook wel wat voor u. Zelfs therapeutisch, hè? Kijk. Bedankt dat jullie er waren. En bedankt voor het kijken naar Omroep ZVL. Graag tot de volgende keer.